miljoen te keer. Dus je bent goed te plak. Het toppen in de heren en het hier strak in de lak. Het geruis komt uit de boksen. Neem maar een glasje bier, want de futjes kennen jong weer van de vlier. Het is hier als volle beter dan bij hem op de bank. Dan is per voor de porno mooie wierte broek als dank. Ja, hier ben wij mooie wieven, maar ik niet los in het jak. Ja, en mooi is die onderbroek vol kaak. Daarom zeggen wij, wij ben erom, mooi een glasje bier, en een bulten stront. En het is ik net een feest, want wij binnen er wel feest. Daarom zeggen wij ben erom. Mooi hier een lange ervaring, komt het altijd clear. Wij ben ik net verrotten, nee wij kennen nog volle meer. Wat wij willen doen wij zelfs wel, wij slikken met een kont. Want uit Zandgat komt een hele wilde stront. Daarom zeggen wij, wij ben erom, mooi een glasje bier, en een bulten stront. En het is ik net een feest, want wij binnen er wel. Ik vind daar nu veranderd, nou, dat is altijd een strijd, maar je zit wel 20 hier. Een perfect plankje. Elke week een t-shirt doen, jou wachten, stevast. Nou ja, totdat het kistje leeg is een beetje, nou, en dan hou je weer uit. Nou ja, ik mis wel wat steekjes van de film hier en daar, maar als een unicum dat wij dit beleven mochten. Want we maken iets mooi wat de meeste mensen net maken hebben. En dat is wel uniek. Ja. Maar dat we voor die hobby spelen hebben, dat het dus nooit wat kosten hebben en dat we er zelfs van Amerika 2 keer geweest binnen. Ja, dat zijn natuurlijk de mooiste dingen die er binnen. En ik vind nog steeds uniek dat er mensen geld betalen om daar te zien. En die cd's kopen. En ik ben wel heel erg trots op dat we bijvoorbeeld voor ALS maar steen op dat nummer helemaal maken hebben voor Ronald. En voor de stichting, daar ben ik wel heel trots op, ja. En dat het ik wel heel wat betekenen heeft voor hem en de meesten om hem heen. Dus ja, dat vind ik wel echt een unieke ervaring. Maar het alleruniekste Willem is dat je met 4 man uit hele verschillende matengroepen, dat je wel zo lang bij elkaar wezen kerst en dat is eigenlijk in principe de grootste maten worden best. Zonder dat het ooit bij elkaar op een jeetje komt of wat, maar ik jos me qua vaker en beleef meer dan mijn eigen maat. Dus dat is heel mooi. Goh. We zouden eerst naar Brazilië en dat is hem net worden. Waarom? We hadden wat contacten, maar achteraf we dan net de contacten met de bouwenkoest. En toen hebben we wat contacten zacht zelf in Amerika, New York. Had er mogelijkheden waren om daar op te treden. Een beetje zeg maar, in de Lietse kroegjes en zaten we in grote zalen. En het is slagen. We gingen al een paar optredens zien we staan en toen ben we met het vliegtuig erheen gegaan, mijn gitaar en zo. En dat is de knap slagen. Eens is er naar huis zijn, omdat de weken van tevoren weer wat ruzie wist en wat slaanderij en zo. Dus daar konden we net optreden. Maar welke is die dan meest erbij? De 69 bar zeker? Ja. Chinatown. Er ging heel wat aan vrouwen, want eerst vrees dat we MySpace hebben. Nou, we zijn zelf een website. Maar dat is in Amerika wel oors, hè? Ja. Websites, daar zijn ze nog nooit vergeten. Alles zit op MySpace. Nou ja, hebben we dat vernoord ik maar aanmaken. Nou, een soort 3 en 4 en 4. Toen hebben we het op Leijers wat van elkaar kregen. Maar Bruno weer erbij, hè? Ja, Bruno weer de manager, zeg maar. Ja. Salomon Burke, ja. Maar dat we net in New York zelf, dat we op de rondreis in het vliegtuig mochten men bij hem zitten. Wie mooi. Maar je had wel met hem praten, hè? En ik had toen met hem bellen en ging hem zelf om eventueel nog wat met hem op te nemen of zo. Hij met hem nog, maar horen we. Hij koers wel. Hij koers wel, ja, zeker, ja. Door de funny guys. Ja. Hij zei nog, misschien wist dat nog wel, want toen ging ik naar een beurtje. Een lange beurt hier toen. Dit kun je in beeld in. Ja. En toen zei hij er nog, Salomon Beurt.
Maar ja, hij vond het mooi. Ja. Het is net in peerzin geert de vetje net, maar het is gewoon een onderdeel van je leven. Iedereen heeft wel een bepaalde hobby en dergelijke, maar dit gaat volle verder dan een hobby. Dit is echt een pad van je leven en iedereen houdt er rekening mee. We hebben verste oefening. Daar kom ik in op afspraken op en dergelijke. Het is zo hecht met elkaar. En dat stiert haast naar boven de muziek zelf. 70.000 tons of metal. Er spelen 40 metalbands, de bands spelen daar op die boord. Dat we een week lang in Sensie en naar die band zijn. Dat was fantastisch. En dat was toen de eerste keer. En dat is magnifiek. We hebben zo wat, eigenlijk alle festivals hebben we in Friesland wel bespelen. Dus, en als er dan op de romstjes van de vreugde is van, nou, waar ben je beginnen? Toen hadden wij net het idee dat we 24 spelers zouden. Nee. De eerste optreden weer in een kroeg en die kroeg die weer vol naar vol. Die wil gewoon uitlaten. Het hele dorp brandt uit. Van de heren amateur gingen los en dat bloedt me altijd bij. En nou ja, toen ging het eigenlijk vanaf het begin al het raam wel wat en het ging steeds een beetje meer. Het ging steeds het festival werd groter, iPop sloeg enorm aan voor onze muziek. De publiek, wie ik echt dus publiek wat daar weer. Nou ja, langzamerhand, er komen veenhoop festivals en nou ja, is het maar. We hebben eigenlijk zo op bestaan. Dus dat is geweldig. En altijd roog. Altijd roeg, het ging altijd mal, maar we winnen altijd wel weer aan het einde van de reis winnen we weer mooi met z'n vijven naar huis. Ja, dat weer een geweldig concert voor ons jongens. Wij ben weerom. Mijn glasje bier. En een En dat spreekt vanzelf. Wij zijn waarom, want wij zijn even oorlijke 2 hier bij we er tussenuit geweest. Was toen kreeg ik vrijheid, maar het doel om te stappen. Maar erachter komen dat we helemaal aan de kleer winnen om te stappen. En dat we toch graag, maar dan iets mindere maat in plaats van 20, 24 keer per jaar, nog 4 keer per jaar. Maar toch, omdat er is een nachtvraag, maar we vinden het leuk. De stroom en het is ik naar de feest. Al wij binnen er wel weet, daarom zitten wij binnen. Het tweede nummer is Friesland, de best van us. Nou ja, dat spreekt ik voor zich. Friesland is van us en net van die Hollandse hotemethode. Alle kersten, ik omroep Friesland, de best van us van Maatje, dus ik wil van jij heel leuk. Dat is een hit op YouTube. Dan hebben we de stoel, een mooi recht toe recht aan nummer. We hebben boerenjongens. Dat ben wel uiteindelijk is het wat boerenmuziek. Nou, we hebben beeld spelen, maar Jovik en de Voeten Beatles en mijn band zonder banaan. En ja, in dat rijtje pas je we dan wel, alleen dan beter. Dan hebben we Jelp en Floyd, dat is hoe veranderd bij de slachter. Die roept wel ergens naar. Afke, mooie famke. Van Squalen, grote bussen in trainingsjas. Goh, heerlijk. De trucker voor de chauffeurs, daar ben ik een bult uit het publiek, daar ben chauffeurs. We krijgen ze eigenlijk wat de hoenekap voor het werkvolk. Stiekem McGee, dat is een kerel of kerels, het is net in je specifiek in, maar mijn kerels die horen kerels lastig vallen bij de Hullensprong. Pipi Parno. Pipi Lankhout, die had vroeger wat uitvreten, nou, daar maak je wel een feestje van. En van me binnen nog een paar die ik vergeet. Dat is gewoon hartstikke leuk nummer, een leuk cd, maar muziek was eigenlijk helemaal net van u verwacht. Als toe op die einde best en doe, gewoon het vierde kerst wilst toe. Vreeg die jou waarom en hoe nou. En wat het leven nog brengt zal, hart vol, ik kast alleen het best, hart vol,
Miet nou net alles in hart vol. Ja, want letter zeilsto was jen. Dat het geluk die kant op komt. En had een warm dij op knibbels twee. Hard in gezicht als je in de wind. En hoe donker de wolken bij dij ik ben. Wat je dan op de zuiders kunt. Stand op, als het op mijn bodem bent. Stand op, als het ingeleerde mist. Stand op, het zal ooit weer beter gaan. Het is weer om te bluwen op het paard en om te flexen. Stingen op die er uiteraard ik wat verhaal is. Ja, ik denk dat het meer moest willen, dan wie is het voor zich. Maar we zijn wel heel grutskop, want vooral eerst wel Sander de achterste cd inmiddels tagbol. Het gaat wel terug. En nou, elk plaatje is weer een kunststukje, vinden wij. Dus deze ik, ja, ik ben er heel blij mee. Gaat het heel makkelijker? Nummers schreeuwen, nummers opnemen? Na 24 jaar? Of? Nummers schreeuwen, nee. Alles is wel een keer betaald. En dan valt ik wel vaak wat op hetzelfde waarom. En ik heb deze cd heb ik enorm keust. Ik heb er heel veel skirtingtaal en heb ik er gewoon uithalen. Want het, ik weet het net. Misschien wel wat Willem. En ik kijk vanavond op die been en ik alles begon mooi te jong. Dus dat is op zich net zo erg. Maar wel wat keus met lang het alles, ja. Lekker loeken, hek ik net jamp. Nou, dat zou ik nou, die hek net keust. Hebben we start van hoe zou het komen als het gebeurt? Ja. Alleen nog, we hadden nooit samen bezig geweest dat we daar echt vergoen. En waarschijnlijk het dat ik altijd het mooie wist van het echte mutten wie er net, het echte te graag wollen wie er net. En daardoor rollt het altijd heel makkelijk. En wat op je paard kwam, dat gebeurde gewoon. En zo ben we redelijk via komen, vinden we zelf. Vanaf de eerste minuut wie het Fries. Duidelijk. Engelstalig konden we dus net in, Nederlandstalig wie absoluut net een optie. Nee, Friestalig. Dat moet Pantera wezen. Ja, absoluut. Recht toe, recht aan. Ja, en dan net de eerste cd, maar gewoon het letterwerk van Pantera, dat zit gewoon zo fijn in elkaar. Ja. Ja, all-time favorite Testament. Ja, want ik zal even zeggen, want dat vrees ik nou over we nog aspiraties zitten of zo. Maar een van de grotere complimenten hebben we ooit gekregen in Jensum, die jongen die zei, je bent lekker doelloos. Dus ja, dat is een goed compliment. Ik ben altijd door de punk en de toy-dolls vind ik altijd wel wat leuk. Maar ja, als ik een plaatje van Slayer hier vind ik hem net onaardig bij wijze van spreken. Dus nee, ik ben wat dat dan gaat wel ruim in de zin van het woord. Ja, nee, ik zie het meer wat op een Metallica gebeuren. Ja. En nou, de laatste jaren vind ik Volbeat mooi heel graag. Maar ik ben absoluut net vies van een lekker stukje trash metal of zo. Maar het is in ieder geval geen Hollandse hits wat bij mij in de kast zit. Dat vind ik verschrikkelijk. Doe net Willem? Dat vind ik zo erg. Ik wil er even. Nou, ik weet. Oh, dat is zo snel! Nee, maar het is het. Nee, maar de mutten, drumstijl en gitaar en een baas, dat moet erin zitten. Dat is voor mij geen muziek. Dus die techno hou ik net van, sorry Willem. Nee. Maar het moet echte muziek zijn. En sowieso net in die mooie ballenman show. Of zo. Nou zo. Dit hier staat een beetje in het teken van het jubileum, 24 hier. En daarom hier hebben we helemaal geen plan over. Het kan zo wezen dat het weer even stil wordt rond die hier, maar het kan ook zo wezen dat het even wat drukker wordt. Wij blijven in ieder geval elke week bij elkaar komen. Dat staat op papier. Papier? Ja. Kijk, ik ga het tekenen. Nee, dat moet nog zijn. Wat zou we nou hebben? Zolang het wij niet En watje Willem. Ik teken er niet. Hij is een pen en fummy. Wat is er? Ja. Wij zijn net zo dat we echt stapje met het.
En dat is vanaf 2016 tot wat zou 2036 houden weer staan. Het stiert op papier, Willem. Daarom zitten wij, daarom zitten wij. Wij ben weerom, wij ben weerom. Mooi glasje bier, mooi glasje bier. En een bulte stroom. En het is ik naar de feest. Al wij binnen er wel weet, daarom zitten wij.